was een jochie die geen ouders meer bezat, maar zijn oma droeg er zorg voor en hij was haar grootste schat. Kleine Peter was een baasje dat zich heel erg lief gedroeg, maar zijn oma zat te huilen toen hij haar onschuldig vroeg. Oma, mag ik naar de hemel met jou? Papi en mami verwachten ons gauw. Oma, doe mij mijn mooi pakje maar aan, om met jou naar de hemel te gaan. Kleine Peter werd door oma zachtjes in zijn bed gelegd. Stel die reis maar uit je hoofdje, heeft zij hem toen lief gezegd. Maar toen oma is gestorven en men haar het huis uitdroeg, hadden de familieleden groot verdriet toen Peter vroeg. Oma, mag ik naar de hemel met jou? Papi en mami verwachten ons gauw. Oma,